Weet je wat er gaat het over geld, hè, dit soort dingen. Ja. Dit is al mooi voor toeristen. Waarom wil je er nou wat anders voor? Ja, dit is ook al mooi voor toeristen, zeg jij. Dat vind ik heel goed van jou gezegd. Ja. Ja, heb je goed bedacht? Is er nog iemand met een vraag of een opmerking? Een geocache gedaan. Een geocache? Ja, ik had het gehoord. Dan gingen jullie een schatkist zoeken. Ja. Ja. Maar als je eerst mooi uit en dan gaat het altijd lopen, dan ga je dan kan je niet meer mooie uitzicht. Een hotel haalt het mooie uitzicht een beetje. Vonden jullie het bos leuk? Ja!